Toen. De tranen van de mil, John de Dore, grond van de verlaten toe en raakten, ontwaakte in klein zaadje dat tientallen jaren had geslapen eindelijk tot leven. En op dat moment begrepen zowel de man als de aarde dat de ware rijkdom nooit in de stalen kisten had gelegen, maar in de gehavende handen van de oude tuinierster die 40 jaar lang hoop had geplant, waar iedereen alleen maar verwoesting zag. 6 maanden voor dat transformerende moment liep Helena door de stoffige straten van de industriële wijk, haar kleine gereedschapskistje voor de town bezig dragend. Op 72-jarige leeftijd waren haar passen nog steeds stevig, maar haar handen trilden lichtjes toen ze de roestige sleutel van het toegangshek vasthield, dat ooit de mooiste town van de stad beschermde. Het terrein, nu eigendom van bouwbedrijf De Groot, wachtte op sloop om plaats te maken voor nog een luxe appartementencomplex. Helena had 40 jaar van haar leven aan die town gewijd. Ze begon als hulpje van de oude concierge toen ze 30 was, onlangs weduwe, moeder van 2 jonge kinderen. Het salaris was bescheiden, maar het werk bracht haar iets wat geld niet kon kopen doel. Elke ochtend kwam ze voor zonsopgang aan om de planten water te geven, de struiken te snoeien en met de bloemen te praten alsof het oude vriendinnen waren. Planten luisteren, zei ze altijd tegen wie het wilde horen. En ze voelen wanneer je ze echt lief hebt. Tientallen jaren lang was de gemeentetown het groene hart van de stad. Gezinnen picknickten onder de schaduw van de eeuwenoude bomen, waar Helena voor zorgde alsof het haar eigen kinderen waren. Kinderen renden door de bloembedden, terwijl de ouders rusten op de houten bankjes die ze zelf had voorgesteld aan de oude burgemeester. Koppels vroegen elkaar ten huwelijk tussen de rozen, die onder haar zorgzame handen bloeiden. Maar de tijden veranderden. Het nieuwe gemeentebestuur, geleid door politici, die alleen maar cijfers in spreadsheets zagen, besloot het terrein te verkopen om schulden af te betalen. De town werd voor het publiek gesloten, Helena werd ontslagen met een magere vergoeding en de planten werden aan hun lot overgelaten. Dat was 2 jaar geleden. Sindsdien kwam Helena elke dag terug, niet officieel, maar gedreven door een liefde die verder ging dan arbeidsovereenkomsten. Ze had een kopie van de sleutel gekregen van de oude concierge, die haar verdriet deelde over het verwelken van de town. Ze kwam vroeg aan voordat de beveligers van het bouwbedrijf hun sporadische rondes maakten en verzorgde wat nog te redden viel. Elke dag ging het slechter met de town. De rozen stierven het eerst, gevolgd door de delicate petunias, die ze met zoveel zorg had gekweekt. De bloembedden veranderden in droge, gebarsten aarde. De bomen verloren hun bladeren en begonnen ziekteverschijnselen te vertonen. Het was alsof ze toekeken hoe een dierbare vriend langzaam verwelkte, maar Helena gaf niet op. Ze bracht water in plastic flessen, improviseerde heaters met oude containers en bleef praten met de overgebleven planten alsof ze haar konden horen door de tijd en de verwaarlozing heen. Houd vol mijn schat, murmelde ze tegen een kleine jacaranda-plant die volhardend bleef bestaan bij het oude fontein. We kunnen nog steeds hopen. De situatie veranderde drastisch toen August de Groot besloot het terrein dat zijn bedrijf had gekocht persoonlijk te inspecteren. August was een man van 58 jaar, gevormd door de hardheid van het zakenleven en de overtuiging dat vooruitgang offers eiste. Erfenis van een familie van bouwers, hij had een klein bedrijf getransformeerd in een vastgoed-imperium, altijd geleid door het principe dat braakliggende terrein verspilling van economisch potentieel was. Op die donderdagochtend arriveerde August in de town vergezeld van 2 inwoners en een architect. Hij droeg een onberispelijk grijs pak en Italiaanse leren schoenen die contrasteerden met de oneffen grond van het terrein. Hij visualiseerde al het ontwerp van het nieuwe project. 300 appartementen verdeeld over 3 torens van 20 verdiepingen, elk met een fitnessruimte, zwembad en een luxe keuken. Toen zag hij haar. Helena stond geknield bij het oude fontein, haar handen vies van aarde,
liefdevol de bladeren van de kleine jacaranda aanrakend. Ze had de aankomst van de mannen niet opgemerkt, volledig opgeslokt door haar taak uit liefde. Ze neuriede een oud liedje terwijl ze de plant water gaf met water uit een plastic fles. Wie is die vrouw? Vroeg August aan de beveiliger die snel naderde. Het is die oude vrouw die hier altijd komt, meneer de Groot. We hebben haar al verschillende keren gevraagd om te stoppen met het betreden van het terrein, maar ze komt altijd terug. August observeerde Helena een paar minuten. Er was iets in de scène dat hem op een vreemde manier verontrustte. De toewijding van de oude dame, de tederheid waarmee ze een plant behandelde, die gedoemd was te verdwijnen, de stille koppigheid tegen het onvermijdelijke. Het was alsof ze de economische realiteit van de situatie niet begreep. Mevrouw, zei hij, naderend met het gezag van iemand die gewend was gehoorzaamd te worden. U kunt hier niet blijven, dit is privéterrein. Helena keek op, en voor het eerst zag August haar ogen. Ze waren bruin diep, en bevatten een sereniteit die hij niet kon begrijpen. Er was geen woede, geen angst, alleen een oude droefheid die het gewicht van de wereld leek te dragen. Ik weet het, meneer, antwoordde ze zachtjes, maar ze hebben verzorging nodig. Ze? August keek om zich heen. De tuin was duidelijk dood, droge aarde, bladloze struiken, lege bloembedden. Waarover heeft u het? Helena wees naar de kleine jacaranda-plant. Ze leeft nog steeds, en daar, wees ze naar een verre hoek, is nog een roos te redden. En die boom daarachter heeft alleen maar water en aandacht nodig. Voor August was dat onbegrijpelijk. Hij zag alleen een stuk grond dat maandelijks duizenden euro's aan belastingen en bewaking kostte, wachtend om te worden getransformeerd in iets productiefs. De oude dame leek in een parallele realiteit te leven. Mevrouw, zei hij, proberen zijn geduld te bewaren, deze tuin wordt gesloopt. Over 3 weken beginnen de graafwerkzaamheden. U verspilt uw tijd. Helena glimlachte, en in die glimlach zat een wijsheid die August ongemakkelijk maakte. Verloren tijd met liefde is nooit echt verloren, meneer, zei ze, terugkerend naar het verzorgen van de jacaranda-boompje. August de Groot vertrok die dag met een vreemde irritatie in zijn borst. Het beeld van de oude dame bleef in zijn gedachten gekrift op een manier die hij niet kon verklaren. De volgende dagen, telkens wanneer hij de plannen van het nieuwe project doornam, herinnerde hij zich de tedere handen van Helena, die over de bladeren van het gedoemde plantje streelden. De kwestie werd persoonlijk toen Helena in de lokale kranten verscheen. Een jonge verslaggever, geraakt door het verhaal, schreef een artikel over de bewaakster van de verloren tuin. Het artikel toonde foto's van Helena, die voor de overgebleven planten zorgde, vertelde haar verhaal van toewijding en betwijfelde de noodzaak om de laatste groene ruimte in de buurt te vernietigen. Het artikel had een onverwachte weerslag. Sociale media mobiliseerden zich, hashtags werden aangemaakt, en binnen een paar dagen werd Helena een symbool van verzet tegen wat velen urbane milieus Tuktuksti noemden. Demonstranten begonnen voor de poort van de tuin te verschijnen, met borden die om behoud van de ruimte vroegen. Voor August was dit een ernstig probleem. Zijn bedrijf was afhankelijk van een solide imago op de markt, en als milieuschurk worden afgeschilderd kon toekomstige zaken schaden. Bovendien vertraagden de protesten het bouwprogramma, wat betekende dat er daadwerkelijk financieel verlies was. Hij besloot Helena rechtstreeks te confronteren. De volgende ochtend arriveerde hij alleen bij de tuin, zonder de equipe van ingenieurs en beveiliging. Helena was op dezelfde plek als altijd voor het jacaranda-boompje zorgend, dat verrassend genoeg vitaler leek dan de eerste keer dat hij haar zag. We moeten praten, zei hij zonder voorspel. Helena keek op met dezelfde kalmte als voorheen. Natuurlijk, meneer. Wilt u een kopje koffie? Ik heb het in een thermoskan meegenomen.
De eenvoud van de uitnodiging ontwapend August even. Hij wilde bijna weigeren, maar iets in Helena's uitdrukking deed hem accepteren. Ze schonk de koffie in een plastic bekertje en ze gingen op het betonnen bankje bij het droge fontein zitten. Waarom doet u dit? Vroeg August, probeerde de professionele toon te behouden. Waarom maakt u al die opschudding om een paar stervende planten? Helena dronk langzaam haar koffie voordat ze antwoordde. Meneer, hoe oud bent u? 38. Maar ik zie het verband niet. Ik ben 72, viel ze zachtjes in. En 40 jaar lang, elke dag kwam ik naar deze plek. Ik leerde elke plant, elke boom, elk hoekje van deze tuin kennen. Ik zag kinderen hier opgroeien. Ik zag stellen elkaar ontmoeten tussen deze bloemen. Ik zag verdrietige mensen rust vinden op deze bankjes. Ze pauzeerde, met liefde om zich heen kijkend. Voor u is dit slechts een stuk grond. Voor mij is het de geschiedenis van een heel leven. Het is waar ik mijn kinderen opvoedde, terwijl ik werkte. Het is waar ik betekenis vond toen ik dacht dat er niets meer voor me over was in de wereld. August voelde een groeiend ongemak. Hij was niet gewend aan gesprekken die emotionele kwesties aanraakten. Zijn leven was gebouwd op praktische grondslagen, winst, groei, efficiëntie. Ik begrijp dat het sentimentele waarde heeft, zei hij, maar de realiteit is dat de stad woningen nodig heeft. 300 gezinnen kunnen een nieuw huis krijgen. Rijke gezinnen corrigeerde Helena vriendelijk. Ik zag de prijzen van de appartementen in de folder. Die zijn niet voor mensen zoals ik of zoals de meeste mensen die in deze buurt wonen. August kon het niet ontkennen. Het project was inderdaad gericht op de hogere klasse. Maar dat was de logica van de markt. Mevrouw Helena, zei hij, gebruikmakend van de naam die hij in het artikel had gelezen. Ik heb een bedrijf te leiden. Ik heb werknemers, leveranciers, investeerders. Ik kan geen beslissingen nemen die alleen op gevoelens gebaseerd zijn. En ik heb een verantwoordelijkheid tegenover het leven, antwoordde ze, wijzend naar het jacarandaboompje. Dit plantje heeft geen stem om zichzelf te verdedigen. De andere planten die nog steeds stand houden, ook niet. Iemand moet voor hen spreken. Op dat moment merkte August iets op dat hij had gemist. Het jacarandaboompje was echt sterker geworden. De bladeren hadden een intensere groene kleur en er waren kleine nieuwe scheuten te zien tussen de takken. Hoe groeit het in zo'n droge grond? Vroeg hij, meer tegen zichzelf dan tegen Helena. Liefde, zei ze eenvoudig. Water, gesprek en liefde. Het werkt bij planten en bij mensen. De dagen die volgden, echoode dat gesprek op een verontrustende manier in Augusts gedachten. Hij betrapte zichzelf erop dat hij aan Helena dacht op de meest onverwachte momenten. Tijdens directievergaderingen, bij het nakijken van contracten, zelfs thuis bij zijn gezin. De situatie werd gecompliceerder toen zijn eigen dochter, Marina, 23 jaar oud, net afgestudeerd in biologie, het artikel over Helena op televisie zag. Tijdens het zondagse avondeten bracht ze het ter sprake. Pa, ik zag een item over die vrouw die voor een verlaten tuin zorgt. Dat is het terrein van ons bedrijf, toch? August schrok bijna van de wijn. Ja, dat is een van de projecten. Wat triest, zei Marina, haar salade roerend. 40 jaar lang voor dezelfde plek zorgen, en nu alles verliezen. Marina, viel Augusts vrouw Clarissa in, je vader werkt in de bouw, zo werkt de vastgoedmarkt. Maar Marina liet zich niet ontmoedigen. Pa, vind je niet dat de stad al genoeg gebouwen heeft? Wanneer heb je voor het laatst echt naar een boom, en bloem, en tuin gekeken? De vraag trof August als een slag in de maag. Wanneer was het voor het laatst? Hij leefde tussen kantoren, auto's met getinte ruiten en luxe appartementen. Zijn realiteit bestond uit beton, staal en glas. Groen was alleen de kleur van het geld op zijn spreadsheets. Die avond had hij moeite met slapen. Hij stond op,
ging naar het balkon van zijn appartement op de 25e verdieping en keek naar de verlichte stad beneden. Wolkenkrabbers overal, veel ervan gebouwd door zijn bedrijf. Maar waar waren de bomen, waar waren de tuinen? De volgende ochtend nam hij een beslissing die hemzelf verbaasde. Hij zou terugkeren naar de tuin, maar niet om de kwestie van Helena op te lossen. Hij zou proberen te begrijpen wat zij in die plek zag. Hij kwam vroeg aan nog voordat Helena verscheen. Hij liep alleen over het terrein en observeerde details die hij bij eerdere bezoeken had genegeerd. De tuin was inderdaad verwoest, maar er waren tekenen van leven die hij niet had opgemerkt. Kleine blaadjes die uit schijnbaar dode takken sproten, wilde bloemen die tussen scheuren in het beton groeiden. En de jacarandaboompje, duidelijk sterker dan de week ervoor. Hij ging zitten op het bankje waar hij met Helena had gesproken en probeerde zich voor te stellen hoe die plek er in haar gloriejaren moet hebben uitgezien. Hij sloot zijn ogen en kon bijna het gelach van kinderen horen, gesprekken van verliefde stellen, het geklater van het water van de fontein. Toen kwam Helena aan, met haar kleine gereedschapskist en een plastic fles water. Goedemorgen, meneer August, zei ze, zonder verrast te lijken hem daar te vinden. Goedemorgen, mevrouw Helena. Het spijt me dat ik zo vroeg hier ben. U hoeft zich niet te verontschuldigen. De tuin behoort toe aan iedereen die ervan houdt. Helena begon haar ochtendroutine, de overlevende planten water geven, onkruid verwijderen, liefdevol met elke plant praten, alsof het geliefde mensen waren. August keek stil toe, gefascineerd door de toewijding en tederheid van die vrouw. Mag ik helpen? Vroeg hij, zichzelf verbazend. Helena glimlachte. Natuurlijk, pak die fles daar en help me de jonge boompjes achteraan water geven. Een uur lang gaf August, de groot en miljonair gewend om honderden werknemers te leiden, planten water onder leiding van een gepensioneerde, oude tuinierster. Zijn handen, alleen gewend aan papier en pennen, werden voor het eerst in decennia vuil van de aarde. Waarom doet u dit nog steeds? Vroeg hij, terwijl ze samen voor een kleine roos zorgden, die hardnekkig weigerde te bezwijken. Helena stopte met werken en keek hem in de ogen. Meneer August, mag ik u een persoonlijke vraag stellen? Hij knikte. Bent u gelukkig? De vraag overviel hem volledig. Gelukkig, hij had succes, geld, professionele erkenning. Maar gelukkig, ik heb alles wat een man zich kan wensen, antwoordde hij ontwijkend. Dat was niet mijn vraag, August. August zweeg lang. De waarheid was dat hij zich die vraag al jaren niet meer had gesteld. Zijn leven was een opeenvolging van bereikte doelen, behaalde winsten, voltooide projecten. Maar er was een leegte die hij liever niet te nauwkeurig onderzocht. Ik weet het niet, gaf hij eindelijk toe. Het is al lang geleden dat ik hierover heb nagedacht. Helena knikte begrijpend. Ik heb ook zo'n periode meegemaakt. Nadat mijn man overleed, dacht ik dat het leven voorbij was. Ik had 2 jonge kinderen, weinig geld, geen perspectief. Toen ben ik hier gaan werken. Ze aaide de blaadjes van de roos met oneindige tederheid. De planten leerden me dat het leven altijd een weg vindt om door te gaan, zelfs onder de moeilijkste omstandigheden. Ze gaven me een doel toen ik dacht dat er geen reden meer was om te bestaan. En nu? Vroeg August. Nu weet ik dat mijn doel is om voor het leven te zorgen. Niet alleen voor de planten, maar voor alles wat hoop en schoonheid in de wereld vertegenwoordigt. De rest van die ochtend werkten ze zwijgend naast elkaar. August ontdekte dat er iets diep ontspannends was aan het verzorgen van planten. Het was alsof de tijd anders verliep, langzamer, betekenisvoller. Toen Helena zich klaarmaakte om te vertrekken, deed hij haar een onverwacht verzoek.
mag ik morgen terugkomen om te helpen, bedoel ik. Ze glimlachte, u bent van harte welkom. De weken daarna ontstond er een vreemde routine. August kwam vroeg naar de tuin, voordat hij naar kantoor ging, en bracht een uur door met het verzorgen van de planten met Helena. Zijn secretaresses vonden zijn nieuwe agenda vreemd, maar hij gaf geen uitleg. Geleidelijk begon de tuin tekenen van herstel te vertonen. De jacarandaboompje was duidelijk sterker, de roos had 2 bloemen geproduceerd, en verschillende andere planten die dood leken, begonnen nieuwe takken te krijgen. Ongelooflijk, zei August op een ochtend, terwijl hij naar een kleine petunia keek, die in de nachtwas bloeide. Hoe is dit mogelijk? Planten zijn sterker dan wij denken, legde Helena uit. Ze kunnen er van buiten dood uitzien, maar zolang de wortels leven, is er altijd hoop. De zin bleef in Augusts hoofd galmen. Levende wortels, hoop, begrippen die hij al lang vergeten was. Toen gebeurde er iets dat alles zou veranderen. Marina, zijn dochter, besloot hem op een vrijdagmiddag op kantoor. Ze kwam te vroeg aan en vroeg toen ze hem niet aantrof aan de secretaresse waar hij was. Het antwoord intrigeerde haar. Uw vader is in de tuin, zoals elke ochtend. Nieuwsgierig ging Marina naar de plek en trof een scène aan die ze zich nooit had kunnen voorstellen. Haar vader, de altijd impeccabele zakenman, knielde in de aarde en gaf planten water naast een oude dame. Ze spraken enthousiast over tuiniertechnieken. Pap, zei ze, voorzichtig naderbij komend. August stond op, lichtjes beschaamd. Zijn kleren zaten onder de aarde, zijn nagels waren donker van de grond. Marina, wat doe jij hier? Dat kan ik je ook vragen, antwoordde ze, maar er zat een glimlach op haar gezicht. Pap, is dit de tuin uit het artikel? Helena kwam dichterbij. Je moet de dochter van meneer August zijn. Hij praat vaak over u. Marina keek om zich heen, onder de indruk. De tuin was nog lang niet in zijn vroegere glorie, maar er was leven te zien op verschillende plekken. Bloemen bloeiden, groene bladeren sproten, en er hing een gevoel van hoop in de lucht. Pap, ik wist niet dat je van tuinieren hield. Ik ook niet, gaf hij toe. Mevrouw Helena heeft me veel dingen geleerd. Die middag werkten de 3 samen in de tuin. Marina identificeerde, met haar kennis van biologie, verschillende soorten die gered konden worden. Helena deelde tientallen jaren praktische ervaring. En August ontdekte dat het grootste geluk dat hij in jaren had gevoeld, kwam van het zien van een klein zaakje dat onder zijn zorg ontkiemde. Die avond, tijdens het familiediner, maakte August een aankondiging die zijn vrouw en dochter schokte. Ik denk eraan om het project van het appartementencomplex te annuleren. Clarissa zette haar wijnglas bijna om. August, ben je gek geworden? Dat zijn miljoenen euro's aan investeringen en miljoenen euro's aan winst, voegde Marina eraan toe, maar er klonk hoop in haar stem. Misschien zijn er wel belangrijkere dingen dan winst, zei hij zichzelf verrassend met zijn eigen woorden. De dagen erna verdiepte August zich in onderzoek naar stedelijke milieubescherming, projecten voor het revitaliseren van groene ruimtes en manieren om vastgoedontwikkeling met natuurbehoud te combineren. Hij ontdekte dat er fiscale voordelen waren voor bedrijven die investeerden in milieuprojecten, en dat stadstuin steeds meer gewaardeerde concurrentievoordelen werden. Maar belangrijker dan de economische aspecten was wat er met hemzelf gebeurde. De ochtenden in de tuin met Helena waren het meest betekenisvolle deel van zijn dagen geworden. Daar ver weg van de druk van het kantoor, herontdekte hij aspecten van zichzelf die hij vergeten was.
het vermogen om zich te verwonderen over kleine wonderen, de voldoening van het verzorgen van iets kwetsbaars en het zien groeien, de rust die voortkwam uit handenarbeid. Helena, zei hij op een ochtend, terwijl ze nieuwe plantjes planten die hij in een kwekerij had gekocht. Ik moet je iets vertellen. Zij stopte met werken en keek hem aandachtig aan. Ik heb besloten om het appartementencomplex niet te bouwen. Helena's gezicht verlichtte, maar ze toonde geen overdreven verbazing, alsof ze het op de een of andere manier al wist. En wat ga je met het terrein doen? Ik wil het teruggeven aan de stad, maar niet zoals het eerst was. Ik wil iets bijzonders creëren. Een openbare tuin die een model is voor soortgelijke projecten. Helena glimlachte, en in die glimlach zat een pure vreugde die August diep in zijn hart raakte. Meneer August, zei ze, ik denk dat u eindelijk uw ware roeping hebt gevonden. Het revitaliseringsproject van de tuin werd het meest uitdagende en lonende project uit Augusts carrière. Voor het eerst bouwde hij iets dat niet alleen tientallen jaren, maar generaties zou meegaan. Hij huurde de beste landschapsarchitecten in, maar hield Helena aan als hoofdconsultant, erkennend dat haar praktische kennis onmisbaar was. Marina verliet haar baan bij een multinationaal om de milieuaspecten van het project te coördineren. Samen ontwikkelden vader en dochter een ruimte die de klassieke schoonheid van de oude tuin combineerde met moderne duurzaamheidstechnologieën. De gerenoveerde tuin werd 6 maanden later geopend tijdens een emotionele ceremonie die honderden mensen uit de gemeenschap samenbracht. Helena knipte het lint door met dezelfde eenvoudige jurk die ze altijd droeg om te werken, maar met een stralende glimlach die haar hele gezicht verlichtte. Dit is een dag waarvan ik nooit dacht dat ik hem zou meemaken, zei ze in de microfoon met een trillende stem. 2 jaar lang heb ik alleen voor deze planten gezorgd, zonder te weten of iemand zou begrijpen dat het behouden van leven meer waard is dan welke winst dan ook. Vandaag zie ik dat geloof de moeite waard is. August nam vervolgens de microfoon over. Hij keek naar de menigte, toen naar Helena, toen naar zijn dochter Marina, die trots naast hem stond. 38 jaar lang geloofde ik dat succes werd gemeten aan de hoeveelheid beton die we verticaal konden stapelen, zei hij. Een wijze vrouw heeft me geleerd dat echt succes wordt gemeten aan de hoeveelheid leven die we om ons heen kunnen kweken. En op dat moment, toen de eerste tranen van emotie over het gezicht van de miljonair rolden, vond een klein zaadje, tientallen jaren geleden geplant door een lang vergeten tuinier, eindelijk de kracht om te ontkiemen. De aarde, bevochtigd door de oprechte tranen van berouw en dankbaarheid, bood het laatste ingrediënt dat het zaadje nodig had, de zekerheid dat het geliefd zou worden. Helena merkte het kleine groene scheutje op dat tussen haar voeten tevoorschijn kwam en glimlachte, wetende dat wonderen altijd komen wanneer we ze het minst verwachten, maar precies wanneer we ze het meest nodig hebben. De tuin was weer compleet, niet alleen in planten en bloemen, maar ook in getransformeerde harten en levens die werden hergericht op wat echt belangrijk is. Jaren later werd de Helena Augustus tuin, zoals hij officieel werd genoemd, een model voor soortgelijke projecten in het hele land. August transformeerde zijn bouwbedrijf tot een bedrijf gespecialiseerd in duurzame architectuur. En Marina ontwikkelde een non-profit organisatie
die zich toelegde op het behoud van stedelijke groene ruimtes. Maar misschien was de grootste erfenis van die tuin de les die een oude tuinier en verharde miljonair leerde, dat de ware rijkdom niet zit in wat we verzamelen, maar in wat we kweken. Niet in wat we voor onszelf bouwen, maar in wat we bewaren voor toekomstige generaties. Helena bleef voor de tuin zorgen tot ze 80 jaar oud was, toen ze eindelijk andere tuiniers haar teken liet overnemen, maar ze bleef hen dagelijks bezoeken, altijd met haar kleine gereedschapskist, met de planten praten alsof het oude vrienden waren, en iedereen die haar pad kruiste eraan herinneren dat tijd die met liefde wordt doorgebracht, nooit echt verloren is. En als mensen vroegen hoe ze het hart van een van de meest verharde zakenlieden van de stad had kunnen veranderen, glimlachte Helena alleen maar en wees naar de kleine jacarandeboompje, nu een weelderige boom die de helft van de tuin overschaduwde, en zei: ik heb niemand veranderd. Ik heb alleen zaden van hoop geplant en gewacht tot het leven de rest deed. Soms is alles wat iemand nodig heeft een beetje goede aarde en veel liefde om eindelijk te ontdekken wie hij of zij echt is.